Judith Peters, je bent op het moment heel druk in de studio, of niet? Ja, we zijn heel druk aan het schrijven en heel druk aan het opnemen op dit moment voor een nieuw album. Wat binnen nu en denk een half jaar gaat uitkomen. Het worden allemaal voornamelijk covers. Er komen ook wat eigen liedjes op, maar het gaat voornamelijk bestaan uit covers. En het zijn allemaal liedjes van de jaren 50, 60. En het zijn zulke lekkere evergreens, maar ook wel wat vlottere liedjes. En als je die nu hoort, dan klinken ze vaak een beetje stoffig. Hè? Want het zijn natuurlijk oude plaatjes. En wij gaan er dus weer even een lekker verfrissend sausje overheen gooien. Maar het blijft wel identiek, die liedjes. En uiteraard in het Nederlands. Zoals bijvoorbeeld Voor Altijd, die je nu al vaak hoort van de Baseballs. Umbrella, de cover. Die komt er ook op te staan. En er zullen nog een aantal nummers in diezelfde versie ook uitkomen. En dan voor de rest is het dus echt de jaren 50, 60 die we opgaan. Nou ja, ik heb sowieso altijd in coverbands gezeten. En ik zit al iets van 15 jaar in het vak. En ik heb eigenlijk de laatste paar jaar ben ik echt solo aan de gang. En ook echt plaatjes uitbrengen. En ik heb onder andere Een Zomerlang heb ik gemaakt. En ik heb Jij bent mijn leven heb ik gemaakt. Ik wil jou alleen. Nou ja, zo zijn er nog wel een aantal. Ja, en het begint nu allemaal een beetje te komen. Dat mensen ook me echt gaan herkennen. En het is nu ook nog altijd zo dat als ik ergens binnenkom, dan geven ze mijn man een hand en mij niet. En dan denken ze van, nou ja, en dan zeg ik, hallo, ik ben de artiest. Maar goed, misschien gaat dat ooit nog een keer veranderen. En dan hoop ik dat de mensen zeggen, hé, daar is ze, Judith Peters. Voor de mensen die nu kijken, die denken, ik wil graag wat meer van Judith Peters weten. Waar kunnen ze dan terecht? Dan kan je kijken op www.judithpeters.nl. Ik heb ook een Hive-site, zoals natuurlijk iedereen. En nou ja, daar staan elke keer de nieuwtjes op en videoclipjes, YouTube. Zoek maar uit. Als je Judith Peters inknipt, dan kom je bij mij terecht uiteindelijk.